Groep 7 en 8 van de basisschool van de gemeente Sluis doen mee met een verkeersexamen in Oostburg. Wij fietsen mee. Wat is hier te doen? Vandaag is het praktisch verkeersexamen. En hoe vaak gebeurt dit? Elk jaar vindt het plaats. En welke school doen er allemaal mee? In principe doen alle scholen van Zeeuws-Vlaanderen mee. En is het verplicht? Dat is eigenlijk wel een goede vraag. Dan moet je al even knippen, hè? Krijgen ze ook een diploma voor? Ze krijgen een diploma ervan, ja. En als ze niet slagen, gebeurt er ook iets? Krijgen ze dan geen diploma? Of mogen ze dan nog kansen? Dan kunnen ze, volgend jaar kunnen ze nog eens meegaan en nog eens het verkeersexamen rijden, als het nodig is. En ze hebben van tevoren al een schriftelijk verkeersexamen gedaan. En dit is dan eigenlijk de afsluiting, dus kijken wat je geleerd hebt en in de praktijk brengen. En welke groepen doen dan aan mee? We hebben nu groep 7 en 8. Het is eigenlijk normaal voor groep 7. Maar vorig jaar is het wegens weersomstandigheden en is het niet doorgegaan. Dus zijn er ook groepen 8 die nog verkeersexamen alsnog afleggen. Ja, heb je er zin in? Ja. Ja, beetje spannend? Beetje. Zenuwachtig ervoor? Ja? Ja. En hoe ga je denken? Ga je slagen, denk je? Denk het wel. Ja. Heb je ook een beetje geleerd? Af en toe. Wat bent u hier aan het doen? Wij doen de fietscontrole, omdat vandaag fietsexamen is. Dus wij doen alle fietsjes nakijken op stuur, bel, handvaten, rem, de bandjes, de trappasjes, de verlichting. Of er even de speling op zit. Op het moment dat het goed is, mogen de kinderen vertrekken en mogen ze examen doen vandaag. En doe je dit elk jaar? De meeste vorig jaar is het overgeslagen omdat er te weinig animo was. Dat er blijkbaar geen geld was vanuit de gemeente om het te organiseren. Maar van het jaar doen ze het dus weer. Dus van het jaar is er een hele grote groep van 275 kinderen. Heb je er zin in? Ja. Ja, vind je een beetje spannend? Ja. Wat vind je spannend? Ja, we zijn bang dat we verkeerd rijden. Ja. Ja, dat kan. En dan, hoe ga je dat denk ik oplossen? Ach, ik weet het niet. Wel voorzichtig doen dan, toch? Ja. Oké, succes meiden. Dankjewel. Waar oordeelt u op? Nou, we kijken of dat ze over de schouder kijken, of dat ze voorrang verlenen die weg vanaf Albert Heijn. En of dat ze de hand uitsteken. Het is belangrijk dat ze niet in grote groepen fietsen, want dan is het moeilijker te beoordelen. Omdat je op 3 punten moet beoordelen tegelijk. Als het een grote groep is, dan is dat moeilijk. En doet u dit als vrijwilligerswerk? Ja, het is vrijwilligerswerk. Dat is gevraagd vanuit school. Het meeste wordt gelet op dat ze hier dus veilig oversteken en of dat ze te fiets of te voet zijn. En ja, goed, over het algemeen gaat het allemaal vrij redelijk. Er zijn er een aantal bij die komen op de fiets en er zijn er bij die komen te voet. Dus ja, het is, als ze kijken, weten ze zelf wel wat ze hier fout gedaan hebben en wat ze goed gedaan hebben, denk ik.